Onze cameraman Floris Waardenby bij de Kwekkerte op de Boekoel. Die repen zaterdagochtend door een nieuwe vuurgangerroute en Floris was erbij achter de schermen. Dit is voor de boksmaker. Dat niet een achtervuur de boksmaker. Een lange tijd overbrug en ja, nu eindelijk de packs gaan. Jarenlang met de kansvereniging met je lopen. Dat wilde heel erg chic, ik kan niet wachten. Oké, ja, kan je zich eens voorstellen aan de kiem? Zeker. Ik ben Jules Goerts, dadelijk Prins Jules de Eerste. 24 jaar. Ik woon al mijn ganse leven hier op Boekoel. Ik ben vrijgezel. Dat is een oplettende kijker. Ik werk als HSE-officer bij Caradon Stelrad. Dus we hebben een schone radiator nodig. Die kan zich bij mij melden. Mijn spreuk is eigenlijk gebaseerd op het feit dat ze vastelovend met moest maken. Dat ze vastelovend moest beleven. Dat ze moest proeven. En om te weten wie schoon het is. En daarom is mijn spreuk: maak het met. Schone vastelovend. Dankjewel. Ik kan je voorstellen aan de nieuwe Danslustige Hoogheid van de Kwekkerte 2017. Hier is terug de nieuwe prins van de Boekoel. Prins, laat ik zien! Prins Jules de Eerste! Zondag was het de beurt aan de nachtegalen uit Azerooi. Nadat afscheid was genomen van de vuurganger van het vorig jaar, werden de nieuwe vuurganger 2017 uitgeroepen. En onze cameraman Tim Hebbe was erbij. Die wist natuurlijk nog van de voorgaande jaren wat deze eigenlijk verduurd heeft. Mijn naam is Michael Heerbach. 24 jaar. Ik kom uit Azerooi. Eigen onderneming hier, dus ook wel een beetje bekend. Ja, en ik doe voetballen. Ik speel zelf in de eerste elftal. Ik heb ze eigenlijk vrij vreugd gevraagd dit jaar. Ik geloof al voor de zomer. Maar ja, het antwoord dat ligt natuurlijk al klaar. Zo'n kans krijg je mij een keer. Hè. Mijn spreuk dat te maken met mijn beroep. Ik ben timmerman, eigen zaak. En daar mijn spreuk nou nu eigenlijk aan de vaste laving. We gaan al even bellen. Hey, die plank past er niet in, hè? Nee, die ligt erop. Oh. Die wat erin past, die is het gebied. Goedemiddag! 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 Zit dat erin? Ja, ik ben er normaal nooit bij, maar oh, dat zo, dat wordt ja, jongen. Jongen. Daar is dat. Ja. Kom hier. Zakken naar de arm, hè. Zakken! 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 Van de Azerois aanklutsen. De sterkste van die 40, hè. De sterkste van die 40. Zo, kijk goed, hè. Het is een Romeins vocht. En het Romeins vocht, dat heeft verder eigenlijk niks te maken met de prins. Ik wil dan ook bij deze niet langer in spanning haaien. Marcel, de heeft al het tromgeroffel heeft er al aan laten sterken. Toen dadelijk ongekende hoogte. En dan wil ik u bij deze presenteren. De nieuwe vuurganger van de Nachtegalen in 2017. Kom maar naar zien. Aanhouden. Prins Michael Heerbach de Eerste. Heerbach is onze nieuwe vuurganger in 2017. Onze cameraman van de gemeente Ex-Zusteren, Cor Bruisten, was erbij bij de eerste van de Schele Uul. Hij was erbij wie Peter Knobe werd geïnstalleerd als de nieuwe vuurganger van P. Op onze nieuwe prins.
Oeteropen. En dat is niemand minder als Prins Peter de Tweede! En ja, de loop nog in de kandidaten even. Kom maar goed. Funs. Ik denk niet meer als Funs. Helaas. Ja, we lopen over Funs. Maar weer wachten. Peter dit jaar prins te maken. Heb je hier toevallig ook beelden gemaakt van de nieuwe vuurganger in uw dorp, Wiek of stad? Stuur ze dan op naar tv11@tv11.nl. Moet gerige vuurganger nog goed roepen de komende weken, laat ons dat dan weten, dan zien we er heel geer bij. En we mogen dan een heel groot applaus voor onze prins Peter de Tweede. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Crevo Ramen en Deuren, Autoservice Geens, Huis en Tuin Boulevard, Gommans en Jansen, Leo Bier en Hanse Dranken.